We zijn hier ook ingesneeuwd geweest. We hebben ontzettende sneeuwval gehad. Het was dus één vlakte. Je had hier geen bomen. Dus de wind die joeg hele hoge duinen. Dus we zaten helemaal eigenlijk ingesneeuwd. Dat we zelfs door de krant gebeld werden hoe wij aan ons eten kwamen. Maar wij hadden zoveel geluk dat we bij het drinkwaterpompstation woonden. En dan moesten ze ieder moment van de dag moesten ze daarbij kunnen. Dus het eerste werd het hier gestrooid. Dus we hebben altijd wel, zijn we met de auto de kinderen naar school gebracht. En we zijn er altijd wel uitgekomen.